Een wapenen oerval op een wettersportbedrijf aan de Hendrik Bolthuiswei in Snits. Twee maskere wapenen man hij juist joen twee medewerkers van het bedrijf versboen en mishandelen. Het is net bekend hoeveel geld dat ze meegenomen ha. Een van de slachtoffers kwam zelfs bevrijden en de politie bellen. Die ziek het nog naar de dierders. Prins Dokkum is definitief dicht. De 30 werknemers van het vangrailfabriek krijgen nog 5 maanden salaris uitbetalen. Ze zijn akkoord gaan met het sociaal plan en zullen geen procedures meer vieren. De werknemers hebben haar maandenlang verzet in de sluiting. Inwoners van Ter Kappelen willen van de gemeente de Frieske Marren weten waarom er geen haven online wordt bij de nijbouw. De grond die daarvoor bedoeld weer is verkocht aan de boorman, ik voorzitter van Plaatselijk Belang. Inwoners binnen Poer. Op 14 februari is er een informatiegeerkomst in het dorp. Topmodel Doutzen Kroes verwacht het haar tweede bandje. Deze foto had ze op Twitter geplaatst. Ze schreeuwt erbij dat het geen oude foto is, maar een van nou en dat ze blij is maar de vrouw dielen te kennen dat ze een bandje verwacht. Joen en vannacht Rijn, 1 graden en een krachtige wind uit het zuiden. Morgen draait de wind uit het zuidwesten, het zal opnieuw regenen en het wordt 9 graden.